Van Dale omschrijft hem als een kleinhandelaar te water die in allerlei waren doet. De parlevinker, een langzaam verdwijnend beroep. Arie Boutens gaat in de Amsterdamse haven uitsluitend de zeeschepen langs met schoeisel, kleding, souvenirs en allerlei luxe en toiletartikelen. Aan de zeelieden die aan boord van zijn varende winkel komen, heeft Boutens een uitgebreide sortering te bieden. Big size. Big size, too big. Toch gaat het momenteel in zijn nering niet al te best, doordat het aantal schepen dat Amsterdam aandoet terugloopt en daarmee de internationale klandizie waarvan hij voor zijn bestaan afhankelijk is. De grote rivieren zijn eveneens een werkterrein van parlevinkers. Wim Beukema uit Deest aan de Waal maakt zijn schip geregeld vast aan de grote aken die geen tijd hebben om onderweg te stoppen. Ze hebben hem meestal tevoren via de marifoon opgeroepen. In de binnenhaven van Rotterdam kan je parlevinker Rokers al van verre horen. Visbrood, melkkaas, eieren, groenten en kruidenierswaren. Rokers heeft naast manufacturen vooral kruidenierswaren en andere levensmiddelen aan boord, waaronder dagelijks vers brood en verse melk, groenten en fruit. Over zijn bedrijf zegt hij: Ik heb nog gelukkig niks te klagen. Het is echt waar. Het is wel eens een softdag, maar over het algemeen gaat het nog goed, ja. Als ik ga varen 's morgens tot 's avonds, nou, dan kan ik mijn omzet nog wel makkelijk halen, hoor. Het gaat nog best. Als ik dan eens naar anderen kijk, dan mag ik nog niet mopperen. En Rokers houdt van zijn vak. Ik heb altijd gevaren en ik vind het varen leuk. En je zit de hele dag onder mensen en andere mensen steeds. Nou ja, dat vind ik wel leuk van dit vak. Dat je steeds met andere mensen te doen krijgt. Toch baart de toekomst hem wel zorgen. Er komt steeds meer duurvaart. En de vrouwen gaan aan de wal. Nou, en dan wordt het voor de parlevinken natuurlijk niet meer zo'n mooie zaak. En dan wordt het toch minder. Voor de toekomst, nee, zie ik het echt niet meer zitten voor een parlevinkenbedrijf.